weet wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de rad niet vroeg maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Volle je met weet wat weten. Zocht dan kan hij weten. Weet wat. Oh, hoi. Ik weet je het in Boetenpost, want groep 3 van deze squallen, de lichtbron, had weer wat vragen, Joet. Kom maar. Zo, ik ben benijd. Nou, hoi. Er is hier een. Dit is Marieke. Hoi Marieke. Hoi. Van Witwoud, wat gezellig dat je er bent. Ja. Leuk. Nou, bist u Joet Jerry? Ja, En hoe is het? 4. En hoe oud bist u worden? Zo'n Zo'n hier al. En wat is je er ook kregen? Lego en Nintendo en nog volle meer. Oh, wat leuk. Ja. En wist u de wit wat vraag ik? Waarom eten we taart als we jigje binnen? Waarom eten we taart als we Jiddy binnen? Dat is een leuke vraag. Ja. Taart is ons wel heel erg lekker, hè? Ja. En eigenlijk zou ik het wel elke dag eten willen. Maar dat doen we net. Nee. Nou, ik zet kleptop eens even vregen. Ja. Waarom eten we taart Taart. Net van. als een Taart. Jidje is? Net van. Ja, Marieke, kreeg je dat maar eens onbakker van der bijl. Maar zit al op zaten, Sjen, Giet, haast wordt, zit nou op Marieke. Opzitten, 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 Oh, ik opzitten, maak maar een opzitten. bakken. Nou, om mij maar is dat wel mooi, Pier. Was dat wel? Jawel. Maar dat wel van de juf? Ja, dat is goed hoor. Prima. Kom maar. Lukt het? Nou, maar we komen weer om en dan maak ik een foto van je en dan vertellen we je wel alles, oké? Nou, doeg! Kom maar. Waar is hij? Daar? Oh ja. Brood en banket. Nou, dan maar weer daarheen. Zo. Is het mooi? Kom. Dat is een lekker taartzietje. Hoe was die best? Cheers. Oh ja, lekkere gebakjes. Nou, welke vies lekker. Die en die vind ik wel lekker. En Die? Hazelnoot? ja. Hoi. Kun ik je helpen? Ja, wij willen graag zo'n gebakje. Bakje. En welke wil je hem graag gaan? Welke woest haar? Die? Met hazelnoot? Ja. Hast jij deze taartjes maken? Nee, die maakt de bakker. Is de bakker er, hè? Nee, die is al naar Hoesta. Die heeft vannacht de taartjes en de ballen al maken. Vannacht? Waarom vannacht? Die begint ja altijd al heel betierd om alle ballen te maken, zodat we ja, als de winkel eten gaat, alles weer vast in de winkel leidt. Oh. Nou, dat is dan wel jammer. Ja. Is hij de man, hè? Jawel, maar dan mag je hem wel heel betierd komen. Hoe betiet? Kun je hem om 4 uur komen? Oeh, dat is wel betiet. Ja. Ik denk dus dat dan nog in bed lijst. Ja. Nou, dan moet ik er morgen maar heen en dan kom ik morgen weer naar die squalita om het te vertellen. Ja. Zie je dat wel? Ja. Hebben we in ieder geval een lekker gebakje. Ja. Alsjeblieft. Bedankt. Tot morgen. Hoi. Kom maar. Als je zo slipst, dan werkt het de bakker. Hey Minke, Hey Marieke, hoi. wat is voor bisten nou een echte tractage? Taart? Ja, taart. Voor mij als meisjebeestje is dat een hele tractatie. Maar hier bij de wasbeerkers is een ijsje, een hele grote tractatie. Is een fruitijsje, dus er zitten al die dingen die niet zo lekker vinden. Nou, en het is hier best wel warm, dus dus mij gaat zijn ijsje er dan wel in. Ik jou de gaatjes voor dus aan de ballen. Ja, dat vond ze vast wel lekker.
Dat is eigenlijk correct iets als dat wij wel eens een gebakje nemen. Dus dat kan wel een keer, maar dat wat ze ons net elke dag hebben. Dat is helemaal net seizoen. De uitjes kist volle beter even een mooie wielgetoeken aan. Het is kist een beetje vergelijkbaar met een appel. Je kist elke dag rustig eten, maar keert niks om. En nou, ze just. Ze vinden het wel echt heel erg lekker. Maar de eindjes dan wel aardballen, ja? Het klinkt heel logisch, ballen voor de eindjes. Maar ja, omdat het voor u zo'n basisproduct is, ballen. Maar eigenlijk zit er voor die eindjes net alles in wat ze nodig hebben. Dus dat zo kijk wees als dat wij elke dag patat eten. Elke dag patat is net goed. Elke dag ballen voor de eindjes is ook net goed. Een keer is net slim. Maar normaal eten ze gewoon eindevoer, brokjes. Daar zit alles in wat ze nodig hebben. Maar eindjes buiten in de sleet krijgen geen brokjes. Nee, in het wild zitten dat in maar brokjes te strooien. Maar dan zitten ze vaak wat op een ronder wetter en ze kunnen uitzieken wat ze willen. En dan kunnen ze best van hun eigen eten zwagen. Dus dan zie je ze lietse beestjes en wetterplanten uit het wetterwaai. Nou, hier zitten ze in verhouding, maar wel een heel soort einden op een relatief liet stikje. En dan maak je ze echt wel bijvoering. En dat doe je dan met eindenvoer. Maar wat vinden ze nou het lekkerst? Ballen of brokjes bedoelst? Ja. Nou ja, wat vies toch lekkerder? Patat of appels? Patat. Maar elke dag patat is zo niks onwezen. Dus als ze nou een keer ballen aan zo zullen ze vast heel erg lekker vinden. Maar dan moet ze morgen gewoon brokjes hebben. Oké, bedankt Minke. Hoi Marieke en straks lekker eten. Nou, ik hou wat lekkers. Naar de bakker. Ah, Marieke, ben je er al? Ja, Nou leuk, kom maar verder. ja. Wat leuk als je bij u in de bakkerij bent. Ik de jasje wel uitdoen, want het is hier hartstikke warm. Ja. Dus we moesten er vanmorgen, we hebben het hier daar. Ja, wij zijn van de morgen dus om 12 uur beland, dus dat is al heel verdeerd. Marieke, we krek op tijd voor een bij. Ga je wel een stukje balen van je? Oh, lekker. Witte ballen. En het is nog warm. Ja, het is nog een krek uit de oven bij. Ja. Dus hebben we nooit witte ballen. Je moet altijd bruine ballen eten van die site. Ja, nou, dat heeft je hem wel een beetje gelijk hoor. Want witte balen, daar zitten minder vitamine en vezels in. Tje, ik kan hier het verschil wel even zien laten. Dit is wietmoor. En er zit helemaal geen vezels en zemelen in. Dan ga ik hier volkorenmoor. En zeg ik eens zien, dit is volle graffer. Ja. En dan werken die darmen werken beter. Dat is beter voor de spijsvertering. Oh. Veel maar eens even. Ja. Dit is volle graffer. Ja. Klopt. Als je viel dit maar eens, dit is volle zachter. Dat is wietmoor. Voor witte ballen. Voor witte ballen. Ballen we maken van mol. En van wetter. Van gist. En van zout.
Daarna moet het heel lang en goed kneden worden. Hoe lang moet dit nou zo kneden worden? Ongeveer 10 minuten. Het mol en het wetter moet goed met elkaar vermengen worden. En de gist moet er goed doorheen, het zout moet er goed doorheen. Dus wij hier een klok op staan en na 10 minuten houdt er gewoon op. Oké. Dit wordt dus een witte ballen. Ja, dat klopt. Ja, omdat je zit niks doorheen, alleen het maar echt wietmol. Ja. En hoeveel ballen kun je nou van mij zien? Dit is ongeveer een 50 bal. Dan moet het deeg rusten. En dat gebeurt hier. Het deeg groeit aan ijs en wordt lekker luchtig. Dat heet ik wel riezen. Dat komt door de gist die erin zit. Hoe lang moet het nou in deze kast zitten? Deze die maakt ongeveer een uur in een rieskast staan. Dus deze broodjes, die staan er maar correct in. Dus deze ja. die ben lieds. En als deeg zijnde, en dan moet het nog een uur riezen. En dan na een uur, dan zit het er ongeveer zo uit. En dan gaan ze de oven in. Zonder gist, zonder deze broodjes en de ballen die het weten, zou het weer zoals een planken. Als het deeg dan lekker luchtig is, dan kan het in de oven. Heet, ja? Ja, heet. Er komt een hele berg warmte vrij. Ja. De oven die zit op 260 graden. Oeh. En dan zit het er 8 minuten in. En dat jouwt er dan precies om. En hoe lang moet de gewone ballen er nou in zitten? Ja, de broodjes weer dus 8 minuten. Maar de gewone ballen zitten ongeveer 35 minuten in de oven. En hoe lang wordt het nou met elkaar? Dus het deeg kneden en riezen en in de oven. Hoe lang wordt dat? Er zit 4 uur zit er tussen. Dus als wij om 12 uur beginnen, dan komt van de morgen om 4 uur komt pas de eerste ballen uit de oven uit. Dus daarom maakt je sabatiet werkje. Precies. Maar de bakker bakt net alleen nog bruine en witte ballen. Ik preën. En mueslibroodjes. En kadetjes. Oranjekoeken. En hier zit hij er helemaal goed uit. En appeltaarten. En feesttaarten. Een taartje mooi hitboy of een taartje mooi een kes. Een tierlantijnentaartje is op elk feest een succes. Ik wou heel graag taartjes eten, maar het is zelden dat ze ook skit. Enkel als er eens een feest is en die bindertjes te min. Alle dagen binden zelden, alle dagen te gewoon. Ik zil nou mijn feestjes vieren, alle dagen van amor. Een taartje mooi hitboy of een taartje mooi een kes. Een tierlantijnentaartje is op elk feest een succes.
neem ik vis. Een taartje mooi in boy, of een taartje mooi in yes. Het tierenlantijnen taartje is op elk feest een succes. Hier in deze ruimte worden de taarten mooi maken. Want de boeiems die binnen hier in de bakkerij maken. En dan worden ze hier nog versierd met chocola en mooie versierseltjes. En vruchtjes, ananas. En perzik. En kersen. En mandarijntjes. Hey, hier is al een taart voor de lichtroommaker. Kijk ze die mooi even brengen. Precies. Het ziet er wel mooi feestelijk uit, hè? Ja, klopt. Maar bakken, waarom eten we ons taarten met jeddies? Nou, een taart is feestelijk. En we eten alleen maar taart, bij wie we spreken, als er een jeetje is. Of we eten taart met kriesdagen, of we eten met kriest lekkere kriesballen. En ja, dat doet gewoon feestelijk aan. Als je bijvoorbeeld jeetje bent, dan maak je een mooie taart met al je mooie versieringen erop. En deze taart, die maken we nog wel, maatje. Oh ja. Ik spuit even een lietstikje voor en dan kies je de rest wel even aan, maatje. Oké. Zullen we dat even proberen? Zie, ik ga hier als slagroom in een spuitzak dienen. Dat nemen we dan een spuitzak. Er zit een spuitje onderin. En dan spuit ik ze mooi op zo. Ik doe alleen nog de rand eventjes. En dan probeer je zo in het midden maar even een beetje slagroom erop te krijgen. Oké. Zo. Zo. Eén hand naar boven en de andere hand. Taart is natuurlijk wel een luxe product. Ballen maak je alle dagen eten. Maak een bak. Dat kun je wel 1 keer in de week. Of alleen nog maar met feestdagen even eten. Smaakt het wel lekker, Marieke? Ja, heel lekker. Nou, mooi. Nou, dit ziet er toch keurig netjes uit. Alleen nog, de taart is nog een beetje keel. Hè? Ja. We willen er graag nog een beetje mooie versiering op hebben, want het maakt wel feestelijk eruit zien. Een echte tierenlantijnentaart. Taart is een luxe product. Wie het alleen nog altijd een bijzondere of een feestelijke dag is. Juster wie het een feestelijke dag omdat Pier jullie weer. En weet je waarom het een feestelijke dag is? Omdat ik taart heb. Was dat door even dan? Ja. Hallo. Zeg eens wat ik hier maar de bakken voor je maken ha? Nou, als je hem er nou alle hier even omheen steen gaan, dan kan ik even een foto van je maken zien. Dan net erom komen. Zo. Dan maak je hem hier wel even goed staan, anders kan ik je hem er net op krijgen. Steeds maar al hier even cheese.